antwoord van de synthetische cel. En dat was duidelijk dat dat bij andere mensen een heel ander beeld was. Wacht even, waar hebben we het dan nou eigenlijk over? Sinds ik mij verdiep in wat de synthetische cel is, kom ik erachter dat er niet slechts één manier is om deze cel te omschrijven. Eigenlijk bestaat deze cel nog niet eens. Maar waarom willen we die eigenlijk hebben? Ik wil gewoon begrijpen hoe het leven werkt, punt. En dit is een manier om daar een bijdrage aan te leveren. En waarom moeten we het hebben over de gevolgen van iets dat er nog niet is en misschien wel nooit gaat komen? Daarom ga ik op onderzoek uit om te kijken wat er nou precies gebeurt op de plekken waar mensen bouwen aan deze synthetische cel. Het DNA dat jullie hier maken, dat maak je dat hier ook echt van scratch? Of... Nee, we bestellen het eigenlijk. Ja, je kan het dus gewoon niet in de buisjes. En hoe een internationale groep mensen hierover denkt. Ik ben Mies Loogman en dit is Herschept. Een serie die een genuanceerde blik werpt op het Nederlandse onderzoek naar hoe het leven werkt. Building a synthetic cell. Thank you very much, Vera. That was very clear and I think. So, what are we going to do today? So great that you are all here. Een serie waarvoor ik al een jaar lang interviews luister, panelgesprekken bijwoon, boeken en ingewikkelde artikelen lees, zodat jullie dat niet meer hoeft te doen. Ik bezoek universiteiten. Een lapjas aantrekken. Ja. Supermand. Nou, lijkt bijna op mijn normale jas. En maak digitaal kennis met wetenschappers vanwege corona. Op zoek naar een antwoord op de vraag: hoe kunnen we de invloed van kunstmatig leven tastbaar maken? En hoe belangrijk is dit eigenlijk? This is not Star Trek, this is not science fiction. This is real technology we are talking about. En dan nog de belangrijke vraag: wanneer en hoe gaan we hierover met het publiek in gesprek? Dit is Herschept.